Nou, en mijn zoon die had het laatste met zijn hij weer een stukje ballen eten. En die lag bij te sliepen. Ja, en iedereen moest het op een gegeven moment weten, hè. Nou, ik zal je wel vertellen, dat is een van de moeilijkste dingen in mijn leven geweest. Joke Elzinga-Schregardes vindt het nog altijd dreig om op 30 april 2015 te praten. De dag dat er man hem zelfs te kwaad die. Hij liet 3 been en een pakensisser van 3 man oud naai. Nee, het krijgt nooit een plakje. Ik ging naar mij op bed en ik ging naar mij van bed. De Elzinga's zit in een oername toch haar dochter. Ebe Klaas is grutsk, maar zegt ik dat er een soort opjeften is. Er komen heel tijd meer regels en hij kan het net meer aan. Ebe vertute is het hem zelfs en zocht waanbeelden. Dochs komt de zelfsdering als een grutte klap. Ik zei wel dat het depressief weer, maar dat de saffier zonken weer. Hier ik net in de gaten en eigenlijk geen in. Tenminste, de meesten waar ik later mee praten. En dat vind ik eigenlijk ook nog het allerergste. Want hij had natuurlijk die laatste weken in zo'n zwart gat zitten. Nou, ik had het zo'n. Hier weer de laatste waarvan ik dacht dat hij uit het leven stappen zou. Maar goed, het is zo maar dat bepaalde triggers in je leven toch zo volle maar je geestdwang kennen. Ja, dat het uiteindelijk toch dingen had. Ja. Anne Goortske Breedler docht onderzoek naar mentale zoens op het platteland. Zij zegt dat het een dreig onderwerp is en dat boeren net gauw praten. Zij wil het taboe terugbreken. Ja, ik denk dat iedereen net ontkennen kan dat er een heel soort tumult is in de agrarische sector op dit moment. Maakt het echt dat een heel soort mensen toch wel onwis zijn over de toekomst. Dat had voortdurend stuk invloed op je geestelijke gemoed. Het is net alleen nog werk voor een heel soort boeren. Het is echt hun hele leven, hun bestaan. Het is hun vakgeslacht, het is hun nageslacht waar ze rekening mee houden moeten. En ja, als je dat van jezelf houdt en je praat er net een heel soort over, dan kan dat grote consequenties hebben. Joke spreekt op de geerkomsten. Dat doet ze maar voor één motivatie. Boeren, veehouders en agrariërs praat over die mentale zoens. Als zoek maar één redden, dan dat is zo'n ellende was het beleefd als het zo één van uit het leven stapt.